Hey, ik ben Lisa. Ik ben een mens en jij bent een mens. En we leven samen in één wereld. Onze wereld is soms ontzettend mooi, maar soms ook echt heel kak. Ik wil werken aan een wereld met meer mooi en minder kak. Dit is Project Droom. Ik hoop dat je meedoet. Wat gaan we doen in deze video? We gaan het hebben over wat Project Droom is, wat we gaan bereiken en hoe we dat gaan doen. Maar voordat we dat kunnen doen, moeten we eerst nog even terug naar waar we vandaan komen. Namelijk onze ene wereld. Zoals ik al zei, is er ontzettend veel moois op de wereld. En dat komt voort vanuit mensen, vanuit onze natuur, vanuit de rest van de natuur. Vanuit de systemen die we hebben opgebouwd die het beste in ons naar boven halen. Vanuit vindingrijkheid en toewijding en liefde en vriendschap en gewoon mensen die dingen doen omdat ze ze cool vinden en omdat ze ze graag willen doen of mooi of grappig. En er zijn gewoon echt zoveel coole dingen op onze wereld. Maar er is ook heel veel kak en dat is een hele transitie om te maken. En daar hoef ik je waarschijnlijk minder over te vertellen, omdat zoveel van onze aandacht er al heen gaat. En waar komt die kak dan uit voort? Ook vanuit onze menselijke natuur. Ook soms vanuit de rest van de natuur. Ook vanuit systemen die dan juist weer het slechtste in ons naar boven halen. Vanuit angst en verdeeldheid, of die nu wel of niet echt bestaat. En haat voor wat we niet kennen of waar we het mee oneens zijn. En al die kak haalt het moois niet weg. Het bestaat allebei. En al het moois haalt de kak ook niet weg. En dat is allemaal samen, komt allemaal samen in onze ene wereld. Dus, eindstand, de wereld is complex. Oké. Maar, omdat ik me zo bewust ben van al het moois en wat er allemaal wel al goed gaat, voelt het des te pijnlijker dat er nog steeds zoveel nare dingen gebeuren. En dat mijn leven daar ook aan bijdraagt, omdat ik binnen bepaalde systemen functioneer. Het voelt onnodig als je ziet waar we allemaal toe in staat zijn. En daardoor voelt het dus alleen maar pijnlijker. En ik hou daar best wel wat emoties aan over. Frustratie, onbegrip, woede, verdriet, angst. En die stapel aan emoties, die moet ik op een of andere manier dragen. En ik ben niet de enige. Die van jou is misschien lichter of zwaarder, maar waarschijnlijk heb je er wel eentje. Waarschijnlijk heb je gevoelens over hoe het gaat met de wereld. Dus daar lopen we dan met al onze stapels en ze zijn zwaarder of lichter. En dan is de vraag, hoe gaan we ze dragen? Mijn antwoord op die vraag is een instelling van actieve hoop. En dat is de basis van Project Droom. Wat betekent dat? Voor mij betekent een instelling van actieve hoop dat ik een zo duidelijk mogelijk beeld probeer te krijgen van mijn droomwereld en mijn droomleven. En dat ik het waard vind om richting die dromen te werken. Veel complexer dan dat is het niet. Ik probeer zeker niet te claimen dat ik dit heb bedacht. Deze instelling is al even oud als mensen, neem ik aan. Voor mij heeft hij nu gewoon vorm gekregen in dit project. Actieve hoop in deze complexe wereld brengt mij heel veel. Ik ervaar meer verbinding met anderen en plezier in mijn leven omdat ik actief werk aan verbetering. Ik ervaar meer rust en balans omdat ik weet dat ik doe wat ik kan en veel meer niet kan doen. Ik heb meer redenen om dankbaar te zijn, want als je bezig bent met hoe je droomwereld eruit ziet, wordt het ook makkelijker om te herkennen wat er nu al is, wat eigenlijk in je droomwereld past en wat dus gewoon heel fijn is. Al die dingen en andere dingen helpen mij om die stapel van emoties te dragen. Niet omdat de pijn minder wordt, maar omdat ik het gevoel heb dat ik sterker ben. En daarbij wordt het dus letterlijk draaglijker. Ik deel dit omdat ik denk dat het jou ook kan helpen. Ik ben maar een heel gewoon mens, dus als dit voor mij werkt, dan werkt het waarschijnlijk ook voor heel veel andere mensen.
Er zijn daarnaast ook heel veel alternatieven om te gaan met deze complexe, deels pijnlijke wereld. En ik heb het gevoel dat die oprecht gewoon minder fijn zijn voor individuen die ze opnemen en voor de wereld. Dus actieve hoop. Denk daarover na. Oké, misschien heb ik je echt helemaal overtuigd. Maar dan, hoe ziet dit eruit in de praktijk? Opnieuw, niet heel complex. Het betekent gewoon dat je een beetje kijkt naar wat je belangrijk vindt, wat je interessant vindt, leuk om aan te werken, wat je denkt dat je kunt. En dan leg je die dingen samen en ga je gewoon wat proberen. Dit heeft oneindig veel verschillende vormen voor verschillende mensen. Je kunt het in groepen doen, in je eentje, etc. Er zijn heel veel opties. Oké, cool. Dan, wat is Project Droom? Nou, ik ben al mijn hele leven lang gefascineerd door mensen. Ik kan best wel goed met ze omgaan, me in anderen verplaatsen en ik geef om de wereld. Nou, daar heb ik het project omheen gebouwd. Dus we gaan het hebben over normale mensen met normale mensen. Niet specifiek politici, niet specifiek jongeren, gewoon mensen. Dan gaan we het hebben over cultuur. Want als je geeft om hoe mensen samenwonen en als je dat interessant vindt, dan kom je al heel snel uit bij cultuur. Cultuur is even aanwezig in onze levens als zuurstof. Het bepaalt waar we over praten en met wie en wanneer, hoe we ons voelen over verschillen, wat voor muziek we leuk vinden, wat we dragen, of we geloven in verandering en wat voor soort verandering dan en hoe we dat gaan aanpakken en waar we twijfels over hebben en waar we ons voor schamen en echt nog zoveel andere dingen. En daarom is cultuur zo essentieel in het veranderen van hoe we leven. Want het is hoe we leven. Cultuur is dus echt allesomvattend. En we creëren en recreëren het elke dag. Met elkaar en met de systemen die we om ons heen hebben gebouwd. Dus bij Project Droom gaan we vanuit actieve hoop focussen op normale mensen en cultuur. Oké, dan, wat gaan we hier bereiken? Het doel is om een beter beeld te krijgen van onze individuele en gezamenlijke droomwerelden, om vervolgens door middel van cultuurveranderingen effectiever tot die droomwerelden te komen. En hoe gaan we dat doel bereiken? We gaan het met normale mensen hebben over hun droomwerelden en over cultuur. Wat een verrassing. Ik ga mensen betrekken door middel van interviews en hopelijk natuurlijk door middel van online interactie. Opnieuw, cultuur is allesomvattend en het is ook heel divers. Dus als we het kunnen gaan hebben over cultuur en of het ons dichterbij of verder weg van onze droomwerelden brengt, als we erop kunnen gaan reflecteren, er kritisch naar kunnen gaan kijken, het meer kunnen gaan waarderen voor hoe mooi het is, dan kunnen we gewoon echt heel veel gedaan krijgen. Cultuur is ook wel echt super groot natuurlijk. Dus het is wel zo handig om het op te breken in behapbaardere stukken. Ik heb al een paar thema's in mijn hoofd waarvan ik denk, als we hier nu gewoon voor langere tijd goed wat aandacht aan besteden, dan kunnen we best tot wat inzichten komen en die inzichten gaan toepassen. En door de toepassing komt de verandering en daardoor hopelijk de vooruitgang. Over het eerste thema ga ik zo meteen meer vertellen. Wat gaan we hier nog meer doen? Of wat ga ik in ieder geval doen? Mijn best. Het is niet de beste achtergrond of de beste verlichting, filmsetup, audio, etc. Maar het is goed genoeg. En het gaat erom dat we gesprekken kunnen hebben over belangrijke dingen. Daarnaast gaan we ons hier kwetsbaar opstellen en gewoon een beetje aardig doen tegen elkaar. Voor mij voelt het heel kwetsbaar om een video van mezelf online te plaatsen. Het is een wild idee voor mij. Maar ik geloof in dit project, dus ik ben het wel gewoon aan het doen. De mensen die ik ga interviewen stellen zich open voor kritiek en meningen over hun uitingen. Of ze dat nu anoniem doen of niet. En jij, de persoon aan de andere kant van deze online interactie, gaat misschien ook wel meedoen. Meedenken, misschien zelfs een keertje een comment plaatsen over wat jij hiervan vindt. En ook dat is kwetsbaar. Daarom is het extra belangrijk dat we gewoon aardig doen tegen elkaar. Wees respectvol, ga uit van de goede intenties van iemand anders en dan komt het gewoon allemaal goed. Dan is het nu tijd voor het eerste thema. Het eerste onderwerp waar we het bij Project Droom over gaan hebben is, tromgeroffel, waarderen. Wat zijn onze waarden? Wat waarderen we?
Onze waarden brengen ons tot wat we het meest belangrijk vinden. En dat is best wel essentieel in een beeld krijgen van onze droomwerelden. Dus, dat is het eerste thema dat we onder de loep gaan nemen. De eerste video van hoofdstuk 1, waarderen, komt ergens deze maand nog online. Ik ga mijn best doen. Oké, even samengevat. De wereld is complex. De meeste van ons hebben daar emoties over. Met die emoties moet je wat. Mijn antwoord op wat je ermee moet is actieve hoop. Mijn invulling van actieve hoop is Project Droom. Bij Project Droom gaan we het samen hebben over onze cultuur en onze droomlevens. Even spieken voor een briefje. Door dat te doen krijgen we een beter beeld van onze droomwerelden en een effectieve manier om die te gaan verwezenlijken. En waar we het als eerste over gaan hebben is waarderen. De eerste video daarvan komt deze maand nog online. Wil jij er ook achter komen wat hierin allemaal mogelijk is? Dan hoop ik dat je mee gaat kijken, mee gaat denken, mee gaat voelen, mee gaat schrijven, mee gaat doen. Zo kunnen we samenwerken aan een wereld met meer mooi en minder kak. Tot de volgende.